Buitenlandse toeristen staan voor gesloten testlocaties, maar de GGD kan niks voor ze doen. Dus dat is voor die mensen heel erg frustrerend, omdat we ze ook gewoon niet verder kunnen helpen en weer moeten doorverwijzen naar testenvoorjereis.nl. En verder vandaag. Delta gaat de concurrentie aan met KPN en Ziggo. En veel kleine kinderen in het ziekenhuis. Goedenavond. Na de problemen in Goes met een spooktestlocatie van het bedrijf MCD Medical gaat het nu ook mis in Zeeuws-Vlaanderen. Mensen konden een afspraak maken voor een coronatest in Terneuzen, Sas van Gent en Oostburg. Maar eenmaal daar aangekomen bij die locatie ontdekken ze dat die test niet meer doorgaat. En verslaggever Mark van Dam is in Terneuzen bij een van die verdwenen testlocaties. Mark, wat trof je daaraan? Ja, een garagebedrijf zoals er zoveel zijn. Daar heeft vorige week korte tijd een testlocatie ingezeten. Maar dat ging op allerlei manieren helemaal mis. En vrijdag is ook meteen besloten om de stekker eruit te trekken. En zijn de dames en heren van die testlocatie ook weer verdwenen. Ja, en het personeel hier krijgt nog steeds mensen aan de balie en telefoontjes. Net zoals in Goes, dat mensen niet begrijpen van waarom kunnen wij niet getest worden? Maar ja, het is helemaal verprutst, moet ik zeggen. En de onderaannemer die het zou uitvoeren, die is vertrokken. Ja, waar kunnen mensen dan wel terecht? Vooral Duitsers in Zeeuws-Vlaanderen, die maken zich toch wel behoorlijk zorgen. Die maken zich zeker zorgen, want die hebben een test nodig voor als ze niet gevaccineerd zijn en weer terug willen naar huis. Bijvoorbeeld voor de kinderen is dat vaak aan de orde. Er is nog een adres in Terneuzen waar ze terecht kunnen, bij Lead Healthcare. En dat kan via de website testenvoorjereis.nl. Maar bij de GGD, die ook een testlocatie hebben in Terneuzen, kunnen ze niet terecht. Nou, het probleem is dat wij deze mensen niet kunnen testen, omdat deze mensen hebben om de grens over te komen een negatief testresultaat nodig. En wij kunnen dat testresultaat niet op papier aan deze mensen verstrekken. Een handjevol buitenlandse toeristen meldt zich dagelijks bij de Zeelandhallen in Goes voor een test. Maar ze gaan met een teleurgesteld gevoel weer weg. Dus dat is voor die mensen heel erg frustrerend, omdat we ze ook gewoon niet verder kunnen helpen en weer moeten doorverwijzen naar testenvoorjereis.nl. Ja, Mark, jij staat nog steeds in Terneuzen, maar de vraag is die iedereen zichzelf stelt. Hoe kan het nou zijn dat nu ook in Zeeuws-Vlaanderen, dat die PCR-testlocaties zomaar opeens gesloten zijn, terwijl mensen een afspraak echt nodig hebben om naar huis te kunnen of om op reis te gaan? Ja, dat is natuurlijk heel erg wonderbaarlijk. Het overkoepelende bedrijf heeft 125 testlocaties in het hele land. In Zeeland heeft zich een partij gemeld om een aantal locaties op te zetten. Goes, Sas van Gent, Oostburg, Terneuzen. Maar die partij heeft zijn zaakjes gewoon niet voor elkaar. En daarom is besloten om de stekker eruit te trekken. En dat tot grote onvrede van de Duitsers hier in Zeeuws-Vlaanderen. Die moeten nu verder gaan rijden als ze in Terneuzen niet terecht kunnen. Maar ook tot onvrede van het gemeentebestuur van Sluis. En die zijn zelfs al in gesprek met de GGD. Want die willen binnen hun eigen gemeente zo snel als mogelijk een testlocatie om de mensen, de toeristen, te kunnen faciliteren met een snelle test. Mark van Dam, dankjewel. Het Zeeuwse bedrijf Delta investeert 2 miljard in de aanleg van glasvezelkabels om de concurrentie aan te gaan met KPN en Ziggo. Glasvezel staat voor snelle internetverbindingen. Delta wil over enkele jaren 1/4 van de Nederlandse huishoudens voorzien van glasvezelkabel, waarmee ze naast grote spelers als KPN en Ziggo komen te staan. Delta zou vooral sterk zijn in de buitengebieden, want het Zeeuwse bedrijf is ambitieus. Omdat we natuurlijk van oudsher toch dat Zeeuwse Delta waren. En misschien toch wel een beetje klein zijn gebleven. Dachten we, dit is toch het moment om aan te geven. Joh, zo klein zijn we niet meer. We zijn echt flink aan het groeien. En we worden echt wel een landelijke partij op deze manier. Het aantal coronapatiënten in de Zeeuwse ziekenhuizen blijft stabiel. Er liggen 10 patiënten in het ziekenhuis verdeeld over het ADRZ in Goes en Zorgzaam in Terneuzen. En dat is evenveel als een week geleden. Zeker 3 van de 10 liggen op de intensive care.
Eendaagse festivals mogen doorgaan tussen 13 augustus en 1 september. Al is het onder strenge voorwaarden, heeft het kabinet vandaag bekendgemaakt. En dus weet de organisatie van het grote eendaagse festival Griep in Grijpskerken nog steeds niet waar ze aan toe is. Want Griep staat op de kalender voor 18 september. En voor die periode is er nog steeds niks bekend, zegt de organisatie. Eerder liet het eendaagse dancefestival Beach Boom op de Brouwersdam al weten af te zien van haar editie van dit jaar. Vanwege het uitblijven van duidelijke informatie. En wat betreft Grieps is het dus nog eventjes afwachten. In de ziekenhuizen liggen op dit moment veel jonge kinderen met luchtwegproblemen vanwege het RS-verkoudheidsvirus. Normaal popt het virus, waartegen nog geen vaccin is, op in de winter. Maar door de versoepelingen van de coronamaatregelen is het nu aan een zomeropmars bezig. Het virus trof ook de bijna 2 jaar oude Roos uit Zierikzee. Roos Oosting is nu weer zo speels als vanouds. 4 weken geleden was dat wel anders. Wat bij haar begon met een snotneus veranderde al snel in een alarmerende toestand. Ze kreeg hoge koorts en werd snel futloos. Toen zijn we op woensdag naar de hap gegaan. En daar werd geconstateerd, ze heeft een longontsteking. Kreeg er antibiotica voor. Dus wij weer naar huis. Maar de volgende dag hadden we zoiets van, ja, weet je, die koorts bleef maar tegen de 40 graden. En ze reageerde gewoon niet meer. Ze lag op het duur echt als een lappenpop in onze armen. Dus ja, mijn moedergevoel zei van, ja, we gaan weer terug. Dus wij gingen terug naar de huisarts. Onze eigen huisarts was daar. En die ging wat testjes afnemen bij haar. Onder andere de zuurstofsaturatie in een vingertje. En ja, toen zei hij, die woorden zijn me heel erg bijgebleven. Dit kind is veel zieker dan wij denken. Dit moet met spoed worden opgenomen in het ziekenhuis. Daar bleek dat Roos besmet was met het RS-virus. De schrik zat er goed in bij het jonge gezin. Want je kan zo weinig doen. En wat ik ook heel heftig vond, is dat ze op een gegeven moment, toen we daar waren, toen kreeg ze infuus. Ja, ze gaf geen kick. Ze was gewoon te ziek om antwoord te geven of om te reageren erop. Maar toen werd ze weer een beetje wat beter. En toen merkte ze dat ze heel erg in paniek in elkaar schoot. Helemaal aan het huilen, alles eruit ging trekken. Ja, dat is gewoon zo verschrikkelijk. Dat wil je gewoon niet. Dat zinnetje van die dokter vond ik heel heftig. Dat hij zei, dat kind is veel zieker dan we denken. Dat vond ik vooral, had ik zoiets van, oké, wow. En dan begint wel, begint wel zoiets van, ja, het is niet goed. En, maar toen we eenmaal daar waren, voel je gewoon, we zijn in goede handen. En super fijne mensen om je heen, verpleegsters, dokters die echt wel je kind willen helpen. Alleen je weet niet hoe lang het duurt. Dat zeggen zij ook. Het kan binnen 2 dagen goed zijn. Het kan ook nog 2 weken duren of nog langer. En dat vond ik wel spannend. Roos knapte gelukkig snel op. Na 4 dagen mocht ze naar huis en kon ze weer spelen met haar broertje Siem. Mama Ellen heeft nog wel een boodschap aan ouders van jonge kinderen. Nou ja, vooral vertrouw op je moedergevoel. Want je voelt zelf heel goed aan wanneer het echt niet goed gaat met je kind. En liever 1 keer te veel naar de huisarts dan te weinig. Graseters zoals koeien en schapen, maar ook ganzen en hazen kunnen helpen om de Zeeuwse kust veiliger te maken. Ze zorgen ervoor dat schorren en kwelders minder gevoelig zijn voor erosie. En zo zorgen ze voor een natuurlijke kustbescherming. En dat blijkt allemaal uit een onderzoek van het NIOS en de Rijksuniversiteit van Groningen. Wat we gedaan hebben is gekeken naar het effect van begrazing van het schor. En waar we naar gekeken hebben is hoe die beide typen begrazing, hoe dat de stevigheid van de schorbodem beïnvloedt. Dus hoe dat ervoor zorgt of de bodem sterker wordt en dus meer tegen stormen kan, of dat het juist slapper wordt en gevoeliger zou worden voor stormen. En daarmee minder bescherming geeft aan de dijk. Het onderzoek heeft veel inzicht gegeven en de resultaten zijn positief. Zowel de grote begrazers als de kleine begrazers hebben een positief effect op de stevigheid van de bodem. Dus zowel de grote als de kleine grazers maken de bodem steviger. En dan vraag je natuurlijk af, hoe werkt dat? Nou, je kan denken aan zo'n grote begrazer, als een koe. Als die over de grond loopt, dan verdicht hij de bodem met zijn gewicht. Dus door het aanstampen de hele tijd door, geeft hij een steeds compactere, steviger, sterkere bodem. Nou, dan vraag je natuurlijk af, maar hoe kan het dan met die kleintjes? Want wat weegt nu een haas? En een haas heeft een heel ander effect. Doordat ze veel van die planten eten, krijg je de soorten die meer investeren in hun wortels. En die wortels, dat is als het ware het betonijzer in de bodem. Die geven die stevig samenbindende werking. En daarom heeft het zo'n goed effect op de stevigheid van de bodem als je zowel of grote of kleine begrazers toepast. Stichting Het Zeeuws Landschap heeft het onderzoek op de voet gevolgd en is blij met de uitkomst.
Voor de natuur is het goed, omdat we altijd al grazers hebben op de schorren. We hadden kwelders, daar is Nederland uit opgebouwd. Die grazers die grazen daar al sinds de oertijd, oerossen en zo. En dat zorgt voor meer plantjes, voor meer biodiversiteit. En nou, het is extra goed nieuws dat dit onderzoek nu aantoont dat het ook goed helpt tegen kustverdediging. Bauma denkt dat Zeeland uitermate geschikt is om het begrazen van schorren uit te breiden. Maar er moet wel goed nagedacht worden over de locaties. Wij hebben in Zeeland ook te maken met die zeespiegelstijging en het veilig houden van onze dijken. Dus daar kan het voor toegepast worden. Maar als je hier naar het land kijkt, dan zeg je nou, hier is het mooi homogeen. Dus hier zou je wel grazers kunnen laten lopen. Maar als we ergens anders naartoe gaan en er zitten daar grote complexe kreken in. Hè. Kreken zijn diepe geulen waar het water door, als het hoogwater komt, naar de dijk stroomt. De grazers moeten wel tijdig met hoogwater de weg naar de dijk terugvinden. Volgens Kastelein zijn de Zeeuwse schorren qua begrazing geschikt voor alle runderen. Maar of die koeien er zelf ook zichzelf kunnen redden, dat is natuurlijk lastiger. En daarom wordt er momenteel in het land van Saefningen geëxperimenteerd met een aantal waterbuffels die het schor begrazen. Die zouden zich makkelijker uit die modder moeten kunnen trekken en eigenlijk dus ook beter door die grote geulen heen kunnen bewegen. Daarnaast vindt Kasteleins het ook belangrijk dat het niet op grote schaal wordt toegepast. Intensief moet je het weer niet maken, dan is het weer niet goed voor de biodiversiteit. Dan krijg je dus wat er hierachter is. Dat is een stukje, dat is niet de bedoeling. Dat is ook voor kustveiligheid waarschijnlijk niet goed, maar zeker ook niet voor de biodiversiteit. Een mooie zon op sommige momenten, maar ook zagen we vandaag op andere plekken donkere lucht met landinwaarts af en toe een buitje. En de komende dagen blijft het zo wisselvallig. Zon en regen wisselen elkaar af. De temperatuur blijft gemiddeld net iets boven de 20 graden. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Straks het uitgebreidere weerbericht voor Zeeland van onze weerman. En meer nieuws uit Zeeland vindt u natuurlijk op onze site. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.